guten Tag, wo kommen Sie her? Aus Deutschland, aus Wuppertal. Und was für ein Besonderes haben Sie mit dir? Das ist ein nachgebautes Hochrad. Habe ich selbst gebaut, nachgebaut, ja. Und wie geht's unterwegs? Es läuft ganz gut, bin zufrieden. Ja, bist du zufrieden? Ja, bin zufrieden. Hatten jetzt ein bisschen Gegenwind, aber jetzt läuft ganz gut. Und wie früh sind Sie gestartet? Um 6 Uhr. Ja, Haben Sie das selbst gebaut? das habe ich selbst gebaut, ja. Das ist schön. Na, gute Fahrt noch. Dankeschön. Waar staan we op de wachtje? Wij staan op uw site te wachten. Die fietst hem Joert voor de 39ste keer. En zal maar niet een betocht of al lang plan? Nou, hij zou net fietsen, maar sneun hier de blauwe maar nog even om Westen hoe dacht dit ken ik al wel een keer aan. Nou, we wachten even al. Wij wachten zeker al. Nou, daar ben je al eindelijk. Ja, gelukkig al. En hoe gaat het? Nou, knap. Ja. Ik hoop wel de hel beter, maar het gaat wel knap. Nou, dit gaat er echt even bij, hè? Ja, eerlijk. Koffie en... Een broodje kaas. Is dit het hoogtepunt van het stempelen? Dit is ook mooi werk, hè? Nou, dit is geen werk. Het is iedereen blij met maar je stempelen wat mooier is dat worden, toch? All the way from Mexico? Yes. Morocco is nothing. We come from Mexico. En nou de Elfstedentocht hier. Yes. It's very easy for us, but we do it with 2 fingers in the nose. Nou, we hier een paar bekenden die we even treffen willen. Want het is zo leuk, we zijn maar even heen gebleven.